Wij besluiten het binnenlands nieuws met de weersverwachting van de Meteorologische Dienst Suriname. In de vooravond blijft het droog en aangenaam. Er wordt geen regen verwacht en de lucht is grotendeels helder. Tegen het einde van de nacht kan lokaal nevel of mist ontstaan, vooral in bosrijke gebieden. Morgen 16 oktober wordt het zowel in de ochtend als de middag zonnig en droog. De luchtvochtigheid is hoog, wat bijdraagt aan de benauwde omstandigheden. De meteodienst waarschuwt dat de gevoelstemperatuur morgen gedurende de middaguren kan oplopen tot 32 graden.